Echt prachtig nestje en ja, natuurlijk een schitterend ei. Het is een leerpaai, maar het is wel mijn mooiste die ik ooit vond heb. Simon Spriensma van Dokkum had Joet het eerste leerpaai van Friesland voen. Het lag in een steek grijden bij Raad in Noord-East-Friesland. Ja, als dat dan ei is lezen shirt, ik ga echt een keer knipperen bij de eigen. En ja, wat ik altijd terug die heen, het hart maakt echt even een sprongje. Ja, bijna letterlijk. En ja, het is ongelooflijk. Als het lezen shirt, ik heb echt even de lijf wat een strieken voor het ei. En ik zie nog een keer, ik zei het je niet jongens, ik zei verrek de leider, weet je wel? Ja, en als dat, ja, wat er dan terug die heen gaat, ja, dat is gewoon, dat is gewoon machtig mooi. Het waard voen in een stikland verderop, een wier grijdevogelparadies. Dit is een van onze beste stikken van ons IJswaargebied. Het lijkt echt prachtige plasdraad op, kroederijk laan. De kei had de boeren in Varje er altijd in stikken een nijs erin. 15 juni laan, dus uitstelde me inderdaad. Prachtig volle kroeren. Ja, en vorig jaar is de eerste van de wachtje voen. Dat weet ik net, ik heb nooit de eerste voen. En ja, nou, verrek de leier. En weer een beetje nevens de oude traditie mocht Spriensma van de Midje naar het provinciehuis. Daar kreeg hij uit handen van commissaris van de Koning Arno Brok de zilveren leerpuutrekt. En van zelfs mooi de indexering erbij. Want ja, het is 15 euro. Ja, alsjeblieft. super, dank u wel. Alsjeblieft. Geweldig. Ja, dat is niet natuurlijk. Natuurlijk, hè?